Goejoen en welkom bij Friesland Joert. Dit is het Frieske Nijs op vrijdag 15 oktober. De geschiedenis verhelt hem in Haas. In 1979 begon daar het verhaal van de eerste sterke jerken. Een vlot met Friesen dat de Atlantische Oceaan oergong. Nou, zo'n 42 jaar later giet de sterke jerken fjouwer te wetter. Vanuit de loft liekt het rustig, maar op het vlot zelfs slacht de stress sta. Voordat het te wetter maai moet er eerst keurd worden. En je weet, als de keuring op visite komt, zet elke nier nog even de laatste puntjes op de i. Ik inspecteer nou de neetrap. En de neetrap die er eigenlijk van als je op boord valt of je is te zwemmen en je kan niet meer aan boord komen. Dan zet je een touwtje aan en die kan aanlopen en dan komt er een trap uitschoten. Ja, nou, ik vind het wel spannend, ja. Maar het aan je wel en goed gaan natuurlijk. We moeten dus gewoon verder gaan, want ik denk dat ze nog even voorbereiding zijn. Dus is het voor een keuringmaster een bijzondere put. Want voor skippen binnen een soort richtlijn, maar voor een vlot is het heel oors. Want die binnen net. En dus is het improviseren. En door het de keuring staan 3 uren. Er zijn ook een aantal normen waar je niet aan kan voldoen. Bijvoorbeeld voor de stabiliteit moeten we hier iets aparts bedenken. Voor de constructie hebben we iets aparts moeten bedenken. En dat is puur omdat het schip niet binnen de normen valt. Maar dan is het verlossende moment daar. De jerke is goedkaart. En dus kent die eindelijk te wetter. Voor eerst zal de jerke net de oceaan oer, maar gewoon op een deel naar de watereiland. In april begint de tocht. We gaan verder, de masten komen er nou op, dan gaan alle zeilen gaan erop. Ze binnen de motor aan het uittesten zo te horen, dus de motoren doen het ook. En dan gaan we volgende week varen. Ik ben met de keuring bezig. Staan overal groene vinkjes of staat er ergens een rood kruisje? Ja, nog niet. Maar het schip is ook nog niet helemaal klaar. Er moeten nog wel wat dingetjes gebeuren. Maar ja, uiteindelijk komt dat ook goed. En ons af hier deze editie van Friesland Joert.